Okay, good afternoon. I'm very glad to be here in the center of our most strong friends and supporters. I would say the Christian Zionist World Center. Ik ben erg blij dat ik hier bij u mag zijn bij, ik zou zeggen, het Christen-Zionistische Wereldcentrum. My first taste of the level of support of Christians of Israel was 25 years ago when, on the proposal of Ted Kollek, then mayor of Jerusalem, we came to Rotterdam to speak, and I entered the room, and I never in my life saw so many flags of the State of Israel, because there were thousands of people and everybody kept two flags. 25 jaar geleden was ik met Teddy Kollek, de toenmalige burgemeester van Jeruzalem, op een bijeenkomst van Christen over Israël in Rotterdam. En ik heb nog nooit in een bijeenkomst zoveel vlaggen van Israël gezien als toen op die dag. But before I'll speak about our cooperation today in bringing Jewish people to the land of Israel, let me say a few words about the past, which was very important for our work together. Voordat ik iets ga zeggen over onze samenwerking nu, iets over het verleden, dingen in het verleden die erg belangrijk zijn. I was born in Ukraine, in the city of Donetsk. A few years ago, nobody knew about the city today because that is the center of the war between Russia and Ukraine. Everybody knows. But I was born a few years after the Second World War, after the Holocaust. Ik ben een paar jaar na de Tweede Wereldoorlog, na de Holocaust, geboren in Donetsk. Niemand had ooit nog van die stad gehoord, tot een paar jaar geleden natuurlijk het middelpunt van de belangstelling, de oorlog. And though in those places, only a few years ago, hundreds of thousands of Jews were killed, we grew knowing nothing about Holocaust and about our history. Er waren dus honderdduizenden Joden uit die omgeving vermoord en wij groeiden op zonder enige kennis van die geschiedenis. We grew knowing nothing about Jewish tradition, about Jewish history, about Jewish faith, and almost nothing about State of Israel. We wisten niets van de Joodse traditie, de Joodse religie en ook bijna niks van de staat Israël. Because that was the policy of the Soviet Union to raise our identity. They closed Jewish schools, they prohibited publishing of books in Hebrew, they closed synagogues. There was nothing Jewish in our life. De Sovjet-autoriteiten probeerden alles wat Joods was weg te vagen, sloten synagogen, scholen. Er was geen toestemming om Hebreeuwse boeken te publiceren enzovoort. But at the same time, we knew very well that we are Jewish, because that is what is written in the ID of your parents. And all the conversations at home are about anti-Semitism, about discrimination, about restrictions for Jews. We wisten wel degelijk dat we Joden waren, want dat stond in onze paspoorten, onze ID-kaarten. En we hadden te maken met antisemitisme. So it seems that there is nothing positive in being Jewish, only negative. And the idea of your life was how, in spite of this discrimination, to succeed. And the parents were explaining, because you're a Jew, you must be the best in physics, in mathematics, in music, in chess. And that is the way how we survive. We moesten op alle gebieden het beste zijn, uitblinken, wetenschap, muziek enzovoort, omdat we als Joden onze plaats moesten bevechten, beter zijn dan de anderen. To think that maybe we will fight against this injustice, and also we lived under dictatorship, so against dictatorship, you will not even think about it, because there were no values in your life except from the value of survival. Er waren geen andere waarden in ons leven, behalve dan de waarde van om te overleven tegenover het antisemitisme. So when did this change? In my generation, it changed after 1967, when Israel defeated the enemies who wanted to destroy it.
it was huge humiliation for the Soviet Union, because Soviet Union sent a lot of weapons to Egypt and to Syria, and nevertheless, Israel emerged victorious. In 1967, toen Israël de Arabische wereld versloeg, was dat een geweldige vernedering voor de Sovjet-regime, omdat ze ontzettend veel wapens naar de Arabische wereld gestuurd hadden. And so suddenly you see that people around you, those who love you and those who hate you, everybody connects you to Israel. Iedereen in je omgeving, mensen die van je houden of mensen die je haten, als Joden dus, verbond je toen op een of andere manier aan Israël. And says about the Israeli army but as if it is your army. And you want to understand what is the connection. Je probeert dus te begrijpen, wat is nou precies die connectie dan, die men legt tussen ons en Israël, bijvoorbeeld het leger van Israël. And so then we started reading in the underground, secretly, from the books which were secretly brought by tourists from the West. We started reading about our own history. Toen begonnen we dus ondergronds over onze eigen historie, geschiedenis te lezen, door boeken die binnengesmokkeld werden door toeristen. And suddenly you realize that if only you'll make some switch in your mind, you can understand that your history begins not from the communist revolution, which was such a bloody, unsympathetic history, but in fact it begins from Exodus from Egypt. En toen realiseerden we ons dat onze geschiedenis niet begon met die bloedige revolutie, communistische revolutie in Rusland, maar dat onze geschiedenis terugging tot de Exodus, de uittocht uit Egypte. And the moment you start thinking about yourself as one of those people who were fighting against their slavery in Egypt, and then for thousands of years were keeping their spiritual independence and freedom, and were promoting such great moral values, which became the base of all the modern history, you feel very differently about your own identity. Toen begonnen we dus onze eigen waarden ook te ontdekken en verder te ontwikkelen, die teruggaan op de bevrijding uit Egypte en onze hele geschiedenis van onafhankelijkheid en alle waarden die in de geschiedenis naar boven gekomen zijn. And that's when you have enough strength to say that I really don't want to live in this country. I don't want to be part of this history. I want to be part of the history of Jewish people and to go to Israel. En toen begonnen we ons te realiseren dat we geen deel wilden uitmaken meer van die geschiedenis van de Sovjet-Unie, maar van de geschiedenis van Israël. The moment you say it publicly, it changes all your life. You're fired from your job, you're called for interrogations by KGB, secret police. Many of your friends will ask you to take their names from their phone, from your phone book, because they don't want to be called to interrogations also. But in fact, for the first time, you're a free person because you live the life that you wanted to live. You say things that you believe in them. You fight for things that you believe in them. Toen werden we vrije mensen voor het eerst en wilden leven voor datgene waar we voor wilden leven. Maar dat betekende wel dat we ons, vat ik maar even samen, moesten distancieren, wilden distancieren ook van de hele Russische cultuur. En dat je ook moest distancieren van mensen soms. Er waren mensen die jouw naam uit het telefoonboek wilden hebben. And when you become free by saying things that you believe in, joining your own people and your own history, you feel strong enough to speak for your rights, for the rights of other Jews, and for the rights of many others. Vanaf dat moment voelden wij ons dus vrij om ons uit te spreken voor de rechten van de Joodse mensen, maar ook voor de rechten van anderen. And that's how I very quickly became the spokesman of Zionist Jewish movement and also the spokesman of human rights movement in the Soviet Union. Vanaf dat moment werd ik de spreker van de Zionistische beweging en ook van de vrijheidsbeweging voor mensenrechten in Rusland. Yeah. And I remember that among many groups of people that we protected or tried to defend, and I as the one who was connecting them with foreign journalists, once I met the group of Pentecostals
who came far from Siberia because Soviet regime was not permitting them to teach their own children in their faith. And even in Siberia they were persecuted, and I helped them to establish the first contacts with their brothers in the Christian world. Ik had dus ook bijvoorbeeld contacten met een groep Pinkstermensen uit Siberië, die geen vrijheid hadden in Rusland in de Sovjet-Unie om hun geloof uit te leven. En ik beschermde, verdedigde ook hen. After many years of struggle, I was arrested and accused in high treason. And I was told that if I will not confess in my crime of betraying Soviet Union, I'll be sentenced to death, and that I have nothing to hope for because the world is too busy with many other things. And being isolated for a year and a half of interrogations, I was isolated from all the world. And they tried to convince me that Jewish people abandoned me and are afraid even to mention my name, and that all the world abandoned me. And they have nothing to hope for except of giving up and confessing in my crimes. Ik werd gevangen gezet en met de dood bedreigd als ik niet terug zou komen op mijn verraad van de Sovjet-Unie. En men probeerde mij wijs te maken dat niemand zich om mij bekommerde. Joden dachten niet aan mij, de wereld had mij vergeten. En als ik maar zou terugkomen en mijn verraad in de Sovjet-Unie zou belijden, bekennen, dan zou alles anders worden. During this year and a half of interrogations, I was isolated from all the world. I knew nothing what's happening in the world, but I was absolutely sure. I felt this power of solidarity of Jewish people all over the world fighting for our right to go to Zion. And I felt this power of solidarity of many other people of the world who are with us in this struggle. In de jaren van mijn gevangenschap was ik absoluut geïsoleerd. Ik wist helemaal niet wat er in de wereld gebeurde. Maar ik voelde de kracht van de solidariteit van veel mensen over deze wereld. En ook van veel Joden die het ideaal van het Zionisme deelden. So that's why I never felt myself alone, never felt myself abandoned. And my faith in my people and in the good of this world and the brotherhood of people who believe in the victory of good over evil, I believed in all this, and it gave me strength to go through all these interrogations, to reach the trial, to turn the trial into the accusation against Soviet Union, and then to be sentenced to 13 years of prison. Ik bleef dus geloven in de overwinning van het goede over het kwade. En ik geloofde ook in uiteindelijk de overwinning over de Sovjet-Unie. Dat was de manier waarop ik door al die ondervragingen en alles wat ik meemaakte heen kwam. And from many episodes of 9 years that I spent in prison until I was released as a result of this great struggle of Jews and their friends all over the world, I will tell only one episode. Van die 9 jaren dat ik dus gevangen gezeten heb en dat mensen, Joden en hun vrienden wereldwijd zich voor mij inzetten. Ik wil daar iets van vertellen, één ding van vertellen uit die jaren. It so happened that some days before my arrest, I didn't know that I'll be arrested, but we were in the middle of struggle, and I, as one of the leaders of our movement, knew that every day it can be arrested. But some days before my arrest, one Jewish tourist from New York brought me a note from my wife, who was already in Israel, and with the note, a small book of Psalms, and she wrote that this book was with me for the last year, and I have a feeling that the time has come to send it to you. Een paar dagen voordat ik gearresteerd werd, ik wist natuurlijk niet dat ik gearresteerd zou worden, kreeg ik via een Joodse toerist uit Amerika een boekje en een brief van mijn vrouw, een boekje van de psalmen. En mijn vrouw schreef, die was intussen in Israël, ik ben daar zeker van dat je dit nodig zult hebben de komende jaren. So, frankly, I opened the book, I understood that I can't read it. Most of my words in Hebrew
about prison and demonstration and centers and struggle. It's not these words. And I never learned religious texts, so I can't even understand where is the beginning and the end of the sentence. And I have no time for this because we were in the middle of the struggle and demonstrations, in confrontation with KGB, with the threats. I said, okay, if I'll have time, I'll deal with this. Ik kon het niet lezen, want in al die moeilijkheden van die jaren daarvoor en alle hectiek ook die dat meebracht, heb ik nooit echt Hebreeuws kunnen leren. Ik dacht, dat komt later wel. And then I was arrested. Toen And werd ik when they gearresteerd. brought me the list of the things which are confiscated, there was also mentioned some small book, black book in foreign language, and I realized that that is this psalm book which my wife sent to me. And I remember that she said, I have a feeling the time has come to send it to you. And I started demanding that they will give it to me. Ik kreeg dus toen ik gearresteerd was een lijst van alle dingen die van mij geconfiskeerd hadden. En daar stond ook dat boek op dat mijn vrouw me gestuurd had. En toen heb ik dus gevraagd, mag ik dat hebben? It took 3 years before I was given this psalm book back. And I was given it in prison together with a telegram from my mother that my father passed away. Ik kreeg het na 3 jaar, tegelijkertijd met een telegram van mijn moeder dat mijn vader overleden was. Of course, it's a difficult moment always, but in prison when you cannot be with your family, with your mother, it's especially difficult. And I decided the only thing which I can do, it's such a coincidence, I have now a psalm book, I'll be reading it until I will understand it. Het enige wat ik nog kon doen, natuurlijk een heel moeilijk moment als je bericht krijgt dat je vader overleden is. Het enige wat ik kan doen is proberen dat psalmboek te gaan lezen. And I have to say, in the beginning I was reading it professionally. I am specialist in mathematics and in logics. So I was trying to make logical comparisons between different phrases and those words which I do know, to compare it with all the places and to understand what these sentences can mean. Ik ben mathematicus en wiskundige en logica is mijn vak. Ik begon dus met al die woorden te vergelijken en er een systeem in te ontdekken en zo proberen tot de vertaling te komen. Because even to understand where is the beginning and the end of the sentence, if you are not taught especially, you cannot, because all the syntax is changed. And not knowing more than half of the words, it's even more difficult. Als je dus niet meer dan de helft van de woorden kent, dan wordt het nog ingewikkelder. And so it happened that the first phrase which I fully understood was the short 13 words, and I understood that is the phrase. And the words were from the 23rd Psalm, Gam ki elech bageit salmavet lo ira ra ki ata imadi. And when I go through the valley of death, I'll fear no evil, because you are, though you are with me. Well, in English. De eerste zin die ik volledig begreep was een woord uit Psalm 23. Al ga ik door een dal van de schaduw van de dood, ik zal niet vrezen, want u bent met mij. And that's the message which I got. Who is you with me? Is it, wie bent u die met mij is, was mijn vraag. Is it King David? Is it my wife? Is it the state of Israel? Is it God himself? It's all together that King David and my wife came to my prison together to save me, to be strong. There should be no fear of any evil, because we all the world is with you. Ik vroeg me dus af, wie is diegene die met je is? Is dat David? Is dat mijn vrouw? Is dat de staat Israël? Is dat God? Uiteindelijk kwam ik tot de conclusie, het is David en mijn vrouw, die brengen dit woord bij mij en God is met ons. This psalm book became the most important source of strength for me in prison. I was fighting for it each time when they tried to take it back. When I was finally released, I was lying in the snow, refusing to move until they will give it to me back. And I have to say you that is the source of our strength. The fact that Kadosh Baruch Hu and people of Israel
and all those who support us are with us. Ik heb dus al het mogelijke gedaan om dit boekje, dat u net liet zien, te houden. Dit is het woord van de God van Israël. En ook toen ik vrijgelaten was, wilde ik dat boek echt meenemen. I heard already here for the 1 hour that I was here from a number of people about the demonstrations which you were participating. I was read now the letter which was sent to Gorbachev. I have to say that I am often stopped in the streets and asked, our class, our school was sending you letters. Did you receive them? And I always say, no, I didn't receive. But how good it is that you sent them, because KGB received them. And that's what kept me alive. Ik weet dat heel veel mensen hier, ook in Nederland en wereldwijd, voor mij gedemonstreerd hebben. Ik hoorde straks van een brief die vanuit Christen voor Israël naar Gorbachev gestuurd was. Ik hoor van andere mensen die brieven gestuurd hebben. Ik weet dat niet, maar ik ben er zeker van dat ze bij de KGB zijn aangekomen. So the end of the story is known. I was the first prisoner of Zion who was released when Gorbachev came to power under the pressure. Then one after another, all the prisoners of Zion were released. Refuseniks were released. The Soviet Union had no choice but to open the gates of the Iron Curtain. Millions of Jews left for Israel. And Soviet Union, exactly like in the story of Exodus, Soviet Union fell apart. It could not exist without the Iron Curtain. Ik was de eerste dus van de gevangenen van Sion die vrijgelaten werd toen Gorbachev aan de macht was gekomen. En vele anderen volgden en ook andere zogenaamde refuseniks, dus mensen die zich tegen het regime verzet hadden. En uiteindelijk moest het ijzeren gordijn vallen, dat kon niet anders. Yeah. And now we are in the new world with new challenges and unfortunately with new difficulties. But nieuwe situatie, nieuwe uitdagingen, helaas ook nieuwe moeilijkheden. And today I am the head of Jewish Agency. Jewish Agency has a special mandate from Israeli government to bring Jews, those who want of course, to the land of Israel. Ik ben nu hoofd van het Joodse Agentschap, de Joods Agency, met een speciale opdracht van de Israëlische regering om Joden van de wereldwijd thuis te brengen. From the moment of the creation of the State of Israel, more than 3 million Jews came to the land of Israel with the help of Jewish Agency. Meer dan 3 miljoen mensen kwamen naar het land sinds de stichting van de staat met behulp van het Joods Agentschap. 1 million came from the former Soviet Union when the Iron Curtain fell. 1 miljoen uit de voormalige Sovjet-Unie toen het ijzeren gordijn viel. From the very beginning of this Aliyah, we felt very strongly the support of our Christian friends. Vanaf het allereerste begin van dat gebeuren voelden wij heel sterk de steun van onze christelijke vrienden. Yeah. I remember the first ship which was hired by Christian organizations and brought from Odessa to Haifa probably in 89-90. Ik herinner me het eerste schip dat vanuit Odessa naar Haifa gebracht werd door een christenenorganisatie. But now, just a few days ago, I was again in Ukraine, where I'm coming now very often. And there is this huge operation of bringing thousands of Jews, sometimes from the center of the war, in those places where my childhood was. The center we could never do without your help. Ik ben pas net weer terug van een bezoek aan de Oekraïne en heb daar geconstateerd dat met uw hulp heel veel Joden uit de Oekraïne, ook vanuit het gebied waar ik vandaan gekomen ben, mogen emigreren naar Israël. You are, maybe even without knowing, you are financing many, if not the most, of our activities in Ukraine at this moment, from summer camps to the transition places to bring Jews from different places to Israel. Uw organisatie financiert de meeste dingen die we nu hebben, vanaf zomerkampen in de Oekraïne tot en met de immigratie naar Israël. And your volunteers sometimes work, and I saw it by myself, as drivers, reaching the families in the most difficult places
and bringing them to the places from which we can already legally to start the procedure of bringing them to Israel. Vrijwilligers, chauffeurs van uw organisatie brengen mensen uit alle uithoeken van de Oekraïne om ze naar Israël te laten gaan. This year was relatively high, the highest in the last 15 years in the number of new immigrants. 31,000 new immigrants came the past year to Israel. Het laatste jaar kwamen er 31.000 nieuwe immigranten uit de Oekraïne naar Israël. Het hoogste aantal van veel jaren. 7,000 from Ukraine. 7,000 from Ukraine. 31.000 totaal dus, maar 7.000 uit Oekraïne. With your help. Met uw hulp. 6,000 from Russia. 6.000 uit Rusland. Where Aliyah starts growing because people are afraid that Putin can close Russia again. De alia uit Rusland neemt ook toe, omdat mensen bang zijn dat Poetin de hekken zal sluiten. But 8,000, for the first time in the history, 8,000 from France, and altogether 10,000 from Western Europe. 8.000 uit Frankrijk en 10.000 tezamen uit Europa, West-Europa. From the moment the State of Israel was created, from 1948, I checked the statistics. There was never a situation that 10,000 Jews moved in 1 year from Western Europe to Israel. Sinds de stichting van de staat in 1948 is het nooit gebeurd dat 10.000 Joden in 1 jaar uit West-Europa op alia gingen. It is a new situation when suddenly so many Jews in Western Europe who felt that is their home, feel themselves insecure, feel that between new anti-Semitism of the new citizens of Europe and new anti-Israeli sentiments, which are shared by traditional Europe, but it becomes stronger and stronger, they feel themselves extremely uncomfortable. Joden voelen zich onveilig, onzeker in Europa en West-Europa, waar door nieuwe bewoners van Europa het antisemitisme wordt aangewakkerd en aansluit bij het klassieke aanwezige antisemitisme. En dat is een drijfveer om op alia te gaan. It seems like absolutely impossible to explain how it can be that Israel, which is the only democracy, the only island of freedom in that awful place which is called Middle East, with all what is happening there, how Israel, which is the first line of the defense of the free world against terror, how it can be that Israel is so hated by the countries in the free world. Het is onbegrijpelijk dat Israël, dat echt het front is tegen alle antisemitisme en haat en de front van de democratische wereld, dat zo door de democratische wereld gehaat wordt. It's impossible to understand how Israel can be the subject of BDS, of boycotts and sanctions, and not all those dictatorships which are in the Middle East. How it can be that free world declares boycott to its only ally and partner in the Middle East? Het is onbegrijpelijk dat alleen Israël getroffen wordt door BDS, u kent die afkorting, en niet al die andere machten in het Midden-Oosten, dat juist tegen Israël zich keert vanuit de vrije wereld. But it can be understood only if you look back on the history of antisemitism, and you will understand that there was no rational explanation to this hatred, to this demonization and delegitimization of the Jewish people, and exactly the same logic is about this irrational hatred, demonization and delegitimization of the Jewish state. Je kunt het alleen maar verstaan tegen heel die duistere geschiedenis van antisemitisme, van het delegitimeren van Joden in de rest van de wereld, zoals dat nu opnieuw dan gebeurt in de richting van de staat Israël. But we believe that exactly as God brought through Jewish people this new world of moral values and of 10 commandments and of this belief that in the image of God created the man, that's how the world is the God is bringing the message to the free world through the state of Israel.
Het is duidelijk, ik geloof dat God nu ook door de staat Israël deze boodschap naar de wereld brengt van ieder mens is naar het beeld van God geschapen. And that's why we believe that we building the state of Israel. And you, our closest friends, who are helping us in bringing our people, in gathering our exiles in Zion, we are those who are bringing the real message of God to this world. En samen met u, christenen die hierin behulpzaam zijn, brengen wij deze boodschap aan de wereld. Thank you. Dank u.